Die mensen hebben serieus jaren tijd geïnvesteerd en uitgezocht en de juiste mensen benaderd om tot dit plan te komen. En dan wordt het zo van tafel geveegd. Ja, dat vind ik echt zorgelijk. Een plan maken om het Frieske hinder te redden is door het Joerduitse bestuur van het Koninklijk Friesk Hinsterstamboek, het KFPS, in de eerste kast zet. Er binnen een serieuze zoensprobleem ter onderoren intielt. Zoals er sprake van bigelijk sloktermverlamming. En haar focus geregeld te krijgen met dierbenne voltjes. Kijk, een Fries paard is eigenlijk mijn passie geweest van klein op. En dat het een keer gebeurt, tuurlijk. Het gebeurt ook bij kinderen, bij honden. Maar ik heb het elk jaar ergens zo'n drama. En ik merk ik kan dat gewoon dan niet meer. En het is niet meer leuk. Een van de grootste problemen bij het Frieske hinder is dus intielt. Het stamboek is sletten. Wat is er wel dat er net kruisen worden met oren rassen. Onder de basis van het stamboek staan maar een paar hiersten. En daardoor is er al meer kans op intielt. Tjitse Bauma is zelfs fokker en waard vregen mooi te denken over een oplossing. Het uitgangspunt moet eigenlijk wezen dat iedere stamboekdienst één goedkeurde zoon heeft om dat DNA vast te houden. Dus dat is één deel van het plan. Het andere deel is om de inteltoename waarom te brengen naar 0,5. En uitselecteren, dat houdt in dat bepaalde diensten of groepen wellicht op termijn net meer broeken wordt, omdat die schadelijk binnen voor de populatie. Het is net zo dat er nou geen fokbeheining is. Maar wat de fokkerij hier wil, is dat die stapsgewijs weerombracht wordt naar 120 dekkingen op I-basis. En dat er meer hiersten dus goedkard worden. Dat betekent dus dat er een grotere diversiteit ontstaat. Maar als er een dekbeheining is, dan had dat consequenties. Want een populaire hierst, zoals Johannes Fjouwer, 8 Fjouwer, die moet dus minder vaak dekken. Eerlijks is er deze grote hierstenkeuring najouwd. Er wordt het Frieske hinder vierd. Er wordt een genoten van de pracht en praal. En daar keuren ze op. Maar daarmee worden die zoensprobleem net oplost. Daar zou juist een dekbeheining bij helpen kunnen. Beste dokters in Friesland willen er net wat toe sissen. Waar het al wil is voortplantingsexpert en beste dokter Karen Hendricks van Renen. Ze is zelfs ook lid van het KFPS. Ik denk wel dat dat kan werken. Ik wil ervoor zorgen dat je de dekbeperkingen en juist meer actief bloedspreiding te stimuleren. Dat minder populaire hengsten toch ook worden ingezet. Denk ik wel dat je daar nog binnen de gesloten populatie wel wat, in ieder geval verbeterd misschien niet, maar wel kunt remmen. Leden vinden het plan goed. Maar het bestuur zucht bezwieren. De frustratie van Elsen en belutsen bij de fokkerijrieën. Het heeft een mooi, ik denk het gebrek aan leiderschap binnen dit stamboek. We zeggen meer wat in de waan van het dag. Dit hier moet er keurd worden, dit hier hebben we druk, et cetera. Maar uiteindelijk moet je per generaties vooruit denken. En dan zeggen ze van jongens, daar staat de stip op de horizon en zo komen we er. De mat nou alleen nog echt wat dienen worden, vindt Karen Hendricks. Het is al hastelet. We zien alweer een stijging in onze inteeltoename per generatie. De bedoeling was om dat in ieder geval weer af te remmen, maar zoals we nu bezig zijn, wordt dat niet afgeremd. En mensen hebben serieus jaren tijd geïnvesteerd en uitgezocht en de juiste mensen benaderd om tot dit plan te komen. En dan wordt het zo van tafel geveegd. Ja, dat vind ik echt zorgelijk. Het KFPS, het Koninklijk Friesk Hinsterstamboek, dat zei in de reactie dat soms behaal wel degelijk op in je zit. Ze binnen het dwanden met het maatje van een nij, fok en dekprogramma. Dat moet er voor 1 oktober is.